Van pungel tot Prins Carnaval, van Romeinse helm tot houtsnijwerk, van schilderij tot schuttersfeest. Limburg is rijk aan cultureel erfgoed. Het zijn de musea, archieven, bibliotheken en tal van andere erfgoedorganisaties binnen, maar zeker ook buiten de provinciegrenzen, die samenwerken aan het bewaren, beheren en toegankelijk maken van al dit erfgoed. Samen bouwen we aan de Limburg-collectie, een dynamisch geheel van collecties uit en over Limburg. Een spiegel van de Limburgse samenleving en geschiedenis. Steeds meer van dit erfgoed is ook digitaal beschikbaar. Van gedigitaliseerde handschriften, historische films en foto's tot 3D-scans van museale objecten. Het bereik van dit digitaal erfgoed stopt niet bij de muren van de instelling. Digitalisering biedt ongekende en grotendeels nog onontgonnen mogelijkheden om erfgoed op innovatieve manieren samen te brengen, te gebruiken en nieuwe doelgroepen te bereiken. In het programma Linked Open Limburg werken Limburgse erfgoedinstellingen samen aan een gedeelde digitale infrastructuur. De provinciale schakelkast voor het duurzaam verbinden van digitaal erfgoed en het fundament waarop nieuwe diensten en toepassingen kunnen worden gebouwd. Want om toekomstbestendige toepassingen mogelijk te maken is het zaak de digitale basis op orde te brengen. Linkdata, een standaard om informatie aan elkaar te koppelen, is daarbij het uitgangspunt. Het is de aangewezen techniek om de bruikbaarheid van digitale erfgoedcollecties te vergroten. We doen dit zeker niet alleen. We zijn een onlosmakelijk onderdeel van het nationale netwerk Digitaal Erfgoed en maken gebruik van in het landelijk netwerk ontwikkelde bouwstenen en voorzieningen. Hoe we dit doen? Laten we het uitleggen aan de hand van een voorbeeld. Neem de Maas, een rivier die al sinds jaar en dag van zuid naar noord door de provincie stroomt en door de eeuwen heen tal van gedaanten aannam. De machtige Maas, gever en nemer van leven, met haar vruchtbare rivierbedding, maar ook verwoestende overstromingen. De Maas als muze voor landschapsschilders en kunstenaars, die er op uiteenlopende manieren verbeelden. Of de Maas als levensader voor industrie en transport, van de aan- en afvoer voor de mijnen tot de keramiek- en pannenindustrie. In vrijwel iedere collectie zijn er objecten met raakvlakken met de Maas te vinden, maar vooralsnog verspreid over allerlei collecties en zonder samenhang. Om hier verandering in te brengen, voegen we termen toe aan de objecten om ze makkelijker en geautomatiseerd aan elkaar te kunnen verbinden. Hierbij maken we gebruik van het termennetwerk, een zoekmachine voor termen. En waar nationale en internationale termen niet voldoen, vullen we ze aan met specifiek Limburgse. Zo wordt het mogelijk om de juiste inhoudelijke verbindingen tussen de verschillende collecties te leggen en ontstaat er een netwerk van erfgoedinformatie. Het wordt makkelijker om dwars door collecties heen informatie over personen, gebeurtenissen of locaties te vinden en te gebruiken. En dan wordt het pas echt leuk. Ontwikkelingen van de industrie en nijverheid langs de Maas kunnen we op nieuwe manieren in kaart brengen. Lokale heemkundekringen kunnen hun eigen publicaties en tentoonstellingen verrijken met objecten uit provinciale musea, archieven of het archeologische depot. Of het werk van kunstenaars die zich lieten inspireren door de Maas kan op nooit eerder vertoonde manieren bij elkaar worden gebracht. En dat is nog maar het topje van de ijsberg. Ons Limburgs Museum, een online multimediaal platform, zal uitgroeien tot een centrale plek waar het verbonden erfgoed op innovatieve manieren wordt gepresenteerd aan het publiek. Aan inwoners en bezoekers. Bestaande en nieuwe doelgroepen worden actief uitgedaagd om zelf met het erfgoed aan de slag te gaan. Zo vertellen we nieuwe verhalen en werken we aan een inclusieve en diverse erfgoedbenadering. Want het zijn de mensen die waarde en betekenis geven aan het erfgoed. Steeds weer opnieuw en steeds vanuit een ander doel. Van wetenschappelijk onderzoek tot een eerste kennismaking. Van een toeristische stadswandeling tot het monument om de hoek. Zo maken we het erfgoed van Os voor iedereen.